Een hele goeie joen en welkom bij Clipcar Plus. Ik ben Joen in Himmelum, want hier achter mij repeteert de band Pink Floyd project. En we binnen vanzelfs net van neertjeren, want de solo-gitarist van die band is ermee opgehouden. En de vraag is nou vanzelfs, hoe nou verder? Antwoord op die vraag volgt letter in deze uitsturing, maar we traap je vanzelfs al met de eerste clip van de joen. En die komt van Tim Douwsma met allebei. Maakt van alles mee. En de ander, die kijkt liever tv. De een wil reizen, de liefde hier ver vandaan. Die denkt niet na, nee, die doet spontaan. De ander denkt juist na en doet het rustig aan. De een wil uit, de ander die zijn liever thuis met een boek. Toch vind ik bij alle twee precies wat ik zoek. Allebei, vraag me niet er één te kiezen. Twee meiden, zij staan beide voor een deel van mij. Allebei, ik kan geen van twee verliezen. En dus kies ik zolang het kan voor allebei. De een is rustig, doet altijd heel normaal. En de ander, die is lekker brutaal. De een wil graag met mij naar een rustig strand. Samen lopen hand in hand. De ander wil juist keer op keer weer uit de band. Ik zie bij alle twee iets wat ik zo goed herken. Want ik vind in alle twee precies wie ik ben. Allebei, vraag me niet er één te kiezen. Die twee meiden, zij staan beide voor een deel van mij. Allebei, ik kan geen van twee verliezen. En dus kies ik zolang het kan voor allebei. Allebei, vraag me niet er één te kiezen. Die twee meiden, zij staan beide voor een deel van mij. Allebei, ik kan geen van twee verliezen. En dus kies ik zolang het kan voor allebei. Allebei, vraag me niet er één te kiezen. Die twee meiden, zij staan beide voor een deel van mij. Allebei, ik kan geen van twee verliezen. En dus kies ik zolang het kan voor allebei. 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 En dus kies ik zolang het kan voor allebei. Wat je op paard binnen van een programma als Clipcar Plus, dan kom je op de meest gekke plakken in Friesland. Zo zit ik nu tussen het zaagsel bij de oefenromte van Pink Floyd project. Dadelijk zit ik naar binnen om te vragen hoe dat nou zit met die solo-gitarist. Maar ik wil het eerst even met de hebben over een oren-Frieske band. De Doelezen. Die band is enorm populair, vooral op YouTube. En ze staan bekend om hun verhouste versies van Frieske platen. Ze hebben al maar een heel soort artiesten gewerken. En nu is Pieter Wilkes onbaar. Dus dit is clip nummer 2 in Clipcar Plus. De Doelezen featuring Pieter Wilkes. Maar het paard waarom. for this one. Here we come with the one and only bass drum.
bist mij nog zo bij, dwarke uit mijn tijd. Er is een soort verdwoen, maar dat blijft zo zweet. En wat er net leek op, maar mijn jeugd verdwijnt. Er is altijd die zin, die mij om die been. Elke keer zo graag waar het vlug verkeer. Maar ik loop nog vaker thuis, denken van alweer. In die zit naar bewegen en ik steen haast stil. Het maakt het niet meer uit dat ik willen zil. Ik ruis je op een del de eerde oog. Altijd onderwijs naar je ramen toe. De eeuw wordt voorbij, maar dat ik er kom. De ei van elke reis is het paard berom. The beats, the rhythm, let's go, go, go. Kick, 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 we're kicking the bass right into your face. Listen up now. Ik leerde hier het keertje, dat is een treft. Ik leerde hier het reden op de slotsgreft. Ik kreeg mijn eerste tut in onder de schut. Mijn verhaal bij mijn dwarp is nog lang net uit. Ik was je vrij in veel bij de grote veer. Ik struw er van het Adland uit de zielsleer. Ik schuch mijn oude hut efter het fabriek. Mijn vlot is wel een boot, het draait meer ik. Ik ruis je op een del de eerde oog. Altijd onderwijs naar je ramen toe. De eeuw wordt voorbij, maar dat ik er kom. De ei van elke reis is het paard berom. Die reis je op een del, de hier de oer. Dat is vanzelfs een heel avontuur. De reven tussenuit, een blokje om. Wie vindt altijd het paard waarom? Yes, ja! Yes, ja! Ja, ik zei het al, hij is enorm populair, deze clip op YouTube. Meer dan 20.000 views. Was door deze clip nou tak een week ik weer omzien in Clipka Plus? Surf dan even naar clipka.nl en breng die stem uit. Wij zullen het hebben over een oren populaire artiest in Clipka Plus, Ricardo Munoz. Wist je nog wel? Ja, deze clip wie net al in Clipka Plus te zien, maar ik een heel soort op TMF. Platenmaatschappij Universal, die ben hem een platencontract aan. Ik zou ze even naar binnen zien trouwens, want ze zijn druk aan het repeteren. Pink Floyd project. Oh ja, die Ricardo die ben het gewoon niet snits en Douwe Talma die zocht hem op. Ik ben Ricardo Munoz, ik ben 25, geboren in Duitsland en woon nu in Sneek en ben muzikant. Mijn moeder komt hier vandaan, dus Sneken. Oké, dus je bent half Nederlands, half Nederlands, half Spaans. Ja, mijn vader komt dus uit Spanje en ze hebben elkaar ontmoet in Duitsland. En na de scheiding is mijn vader weer terug naar Spanje en mijn moeder terug naar Sneek. Voel je je nou dan Duitser, Spanjaard of Nederlander? Ja, een Duitser eigenlijk wel een beetje. Zeg maar, met mijn familie praat ik ook nog gewoon Duits. Zeg maar. Met mijn vrienden Nederlands en online Engels. Dus op zich ben ik wel een beetje internationaal. Dus ik ga wel graag naar de grote steden, dus Amsterdam. En ik reis veel, dus ik ben niet zo vaak hier in Friesland.
Wat doe jij in het dagelijks leven? Muziek maken, vooral eigenlijk. Daarnaast zit ik nog in Leeuwarden op school, Academie voor Popcultuur studeer ik, in het 4e jaar. En op het moment loop ik stage bij Universal eigenlijk. Ik heb daar ook een platencontract, dus dat heb ik aan elkaar gekoppeld. Ik schrijf al een aantal jaren zelf mijn nummers. Die heb ik online gezet op MySpace en YouTube en toen hebben ze mij eigenlijk gevonden. Mijn vader speelde bas vroeger, mijn moeder die zong in de band. En toen we eigenlijk 10 waren of zo, toen heeft mijn vader ons alle drie, dus mijn broers en mij, op muziekles gezet. Ik ben toen begonnen met pianoles en mijn broers met gitaarles. En waarom ben je begonnen met zingen dan? Ja, vroeger deed ik wel eens de tweede stem bij mijn broer. En die is toen verhuisd naar Duitsland, teruggegaan naar Duitsland. En toen kon ik al die nummers spelen, maar ik had niemand die erbij ging zingen, dus ik ging het eigenlijk zelf doen. Heb jij nou het idee dat je er veel mee opschiet nou je bij een grote platenmaatschappij zit? Ja, ik heb superveel geleerd. Ik mocht dingen doen die ik anders nooit had kunnen doen, zeg maar. Ik ben naar Zweden geweest, daar heb ik samengeschreven met een producer duo. Ik heb hier in Nederland al met verschillende schrijvers geschreven. Ik ben ook naar Amerika gegaan, Los Angeles. Daar heb ik ook samengewerkt met een aantal schrijvers. Dus dat zijn die kleine dingen die kun je zelf gewoon wat minder snel regelen. En dat is toch wel mooi als je platenmaatschappij je daarin ondersteunt. Ik ben op dit moment heel erg druk bezig om te schrijven voor mijn album. Ik ben ook bezig met de tweede single. En welke kant gaat dat op? Dat gaat een beetje de pop-rock kant op, dus iets steviger dan I Can Stay. En het volgende nummer hoop ik dat het gewoon wel wat dieper wordt, zeg maar. Is dat de kant die je op wil? Uiteindelijk wel, ja. Waarom? Ik schrijf gewoon graag in menu. Ik ben nog geen verdrietig mens of zo, maar ik vind gewoon wel muziek die iets dieper gaat, dat raakt me gewoon wat meer dan. Komt dichter bij je gevoel. Ja. Dus wij kunnen nog wat steviger werk van Ricardo Munoz verwachten. Ja. Hier achter mij is Pink Floyd project intussen druk aan het repeteren. Ze zijn net hier in Dalvelslijn, want de band bestaat uit maar liefst 15 mensen. En dit is ongeveer de helft. Dadelijk zal ik praten met een man hoe het nou verder moet. Maar we gaan eerst waarom naar de radiostudio van Noorderwien. Daar wie het Jan Kobus drum- en bas-ensemble vliende weekend te gast. En we kennen Jan Kobus nog van Kobus gaat naar Appelscha. En ik van Pigmeat. En hier is hij met zijn laatste project. Ik wou wel weer eens een harde band hebben. Tijdens Pigmeat had ik er nooit tijd voor. Nou, en Gilbert leek het ook altijd weer leuk om samen te spelen. En toen hebben we een tijdje naar bassisten gezocht. We hadden 2 voorgangers, maar uiteindelijk is het Erik geworden. Ik ben voor deze band vregen. Oorbands die ben ik zelf begonnen, of mij een oor begonnen. Dit is een hele orenrol. Maar aan de andere kant, ik realiseren, ik heb een drokke baan en een drokke zin. Dus ik ken er minder tijd in steken als deze 2 jongens. Die het volledig, of vrijwel volledig voor de muziek in kennen. Zeker Jan. Dus daar past mij enige bescheidenheid wellicht. En wat voor mate is het nou iets nice aan Kobus gaat naar Appelscha? Want daar had het min of meer wel wat raakvlak aan mij. Ja, de drummer en zat ook in Kobus gaat naar Appelscha en ik zat erin. Dat zijn de raakvlakken en ja, ik schreef al het materiaal eigenlijk bij Kobus, vooral muziek en ongeveer de helft van de teksten. Maar je hoort het ook wel terug in de eerste opnames die er gemaakt zijn. Het klinkt al gelijk heel erg naar Kobus eigenlijk. Maar meer qua sound dan, hè? Dus de gitaarsound, maar de liedjes ook natuurlijk. Ja, Kobus is natuurlijk een hartstikke goede band. Het verschil trouwens is ik dat het ensemble vrijwel volslijn Nederlandstalig binnen. En dat die Kobus op een beer noemen, nou ik net echt. Maar ja,
als hij in die stijl zit, en ik heb zelf ook altijd in die stijl zitten, in punkpop zeg maar, dan krijg je dit soort muziek. Daar ben ik in mei ongeveer begonnen met repeteren. En Noorderwien is dus eerste publieke optreden. En de 22e spelen we dus echt voor publiek in de Bolburg in Snits. Ja, hoe maakt het nou verder met het Pink Floyd project? Nou, het solo-gitarist Eddie Mulder voor het gaan is. Daarvoor ben ik hier jong. En ja, degene die vraag voor zelfs goed beantwoord je kan, is de betinker van het project, André Becker. Ja, André, hoe groot is het verlies van Eddie Mulder? Het is vooral onzeker en het is wel een groot verlies. Hij had aan het begin van het project ik al zei van ik denk dat ik het een jaar of 5 wil doen. Als het teruggaat, want we hadden toen nog helemaal niet het idee dat het überhaupt nou nog terug zou gaan, zeg maar. En daarmee had hij het nou aankondigen. En dan valt er toch wel een boegbeeld voor. Net in de persoon van Eddie, zozeer. Maar het is wel de Gilmore van de groep. En die moet er wel bij. En hoe nou verder? Nou, ik ben druk aan het ziekje van mijn gitarist. En we hadden 3 jaren op de eeg. Dus we hopen dat hij de juiste persoon bij zit. Nou zei hij net de enige die het onjoen had van nou, zo lang wil ik het ongeveer dwan. Op een of andere wijze besteedt hier in Friesland en Nederland misschien ook wel de gedachte dat je hem iedere keer je laatste show jouwen. Wat is dat toch? Nou ja, het is, de naam zei dat al, een project had een begin en een eind. Dat is bij elk project zo en het zit in de naam. En eigenlijk het begin van uw idee wie ik dat we doen het 1 of 2 keer en daarmee is het clear. Maar dat toch blijkt dat het dus net bij 2 keer ophoudt. En het succes vierder en de willen vierder bij de jongens en vankers in de groep. Dus we hadden geen reden had om te stoppen. Maar toch suddert het nou al bijna 4 jaar terug dat ze zeggen, nou, stopt het nou net? Is dit nou je laatste show? Misschien hebben we wel zoveel mensen altijd die er binnen bij onze shows die zeggen, want dit is de laatste, we moeten bij de laatste wijzen. Misschien is dat het. Maar we stoppen net. Je ging gewoon terug. Zolang wij het leuk vinden en het publiek bloed komen en dat blijkt gewoon goed, ja, dan gaan wij lekker terug. Een band van 15 man, dan kan je me best voorstellen dat het wel een beetje als een soort van gezin of familie voelt. Hoe is het dan als er ineens oorleden bij komen? Ja, dat moeten we nog afwachten vanzelf, maar we hebben sowieso al een familie op het podium. 3 generaties Zethof. Nou, daar is Wilco, de drummer, en zijn zoon, die zongen wel eens mooi in het koor. Nou, zijn huid is de saxofonist en die blaast dan wel op oren dingen. Dus het is echt een soort gezin? Echt, heel echt, ja, precies. Dat is mooi en gezellig. En dat jouwt ik echt dat binnende gevoel van, hey, Pink Floyd project is een familie op het podium. Het is tijd om te zien wat de meest populaire videoclip van Friesland van deze week is. Op nummer 3. Vriendinnen, vriendinnen, die mij maar beminnen. Jelle B. mijn vriendinnen. Op nummer 2. Blinder mij liever kwijt dan rijk. En op nummer 1. Voor het derde keer op Riegen, Vangrail mij Madelief. Als jij op je fiets door de straten van de stad rijdt, dan zwaait iedereen en de lichten gaan voor jou op groen. En waar jij met je lieve voeten staat, bloeien zonnebloemen op de straat. Lieve Madelief, dankzij jou heeft deze stad weer kleur.
Kies deze week stemmen op de volgende 3 videoclips. Tim Douwsma mij allebei. Allebei, ik kan geen van twee verliezen. De Doelezen featuring Pieter Wilkes. Maar het paard waarom. Ja, van elke reis is het paard waarom. En vanzelfs vangrail mij Madelief. En jong ben ik op de cd-presentatie van de band Jarretank op de Westerijn. Misschien zag ik die daar en ons onheimweken. Hoi. Nog één bonusclip. Make Believe presenteert het Joen haar eerste cd in Breda. De Frieske band brengt haar nieuwe cd in 2 deel uit. Lekker hip en 2 keer een feestje. Hier ben ze. Make Believe mij Another Night at the Disco.